Hier in het Bistenpension in Kootstertille wacht je zo'n 40 beagles op een nijplakje. De stichting Hulp en Herplaatsing Huisdieren uit Ljouwert die werkt alleenig met bisten die uit een laboratorium komen. Als je in de dierenwereld zit, dan weet je dat er gewoon heel veel dierproeven worden gedaan. En die zijn vaak heel nodig, maar we wilden daar toch iets in betekenen. En toen bedachten we dat er best veel dieren zijn die gezond uit die proeven komen, maar dan toch afgemaakt worden. De beagles worden broekt in laboratoria omdat ze goed in een roedellipje kennen. En ze blijven altijd leef naar mensen toe. En dat helpt ook bij het herplaatsingsproces. Het zijn hele vriendelijke, lieve hondjes. Eigenlijk altijd vrolijk. Af en toe zitten er wel een paar tussen die het wat spannend vinden. Dus daar zoeken we dan wel de plekjes voor die daar echt wat meer begeleiding voor geven. Maar over het algemeen zijn het gewoon hele vrolijke, blije hondjes die het leven alleen maar mooi vinden. De stichting ziet het zorgvuldig de nieuwe baasjes uit. Om de hondjes net socialiseren binnen. Zo hopen ze dat de beestjes een mooi plakje krijgen. Een fijn huis met mensen die begrijpen hoe ze in elkaar zitten en die daar heel goed voor kunnen zorgen. Met heel veel liefde, aandacht en gewoon hond kunnen zijn.